Dat snap ik wel. Heeft u een toegangsbewijs? Ja, voor de fiets net. Dan mag je verder op parkeren, dan komt er net in. Er zijn 1500 man aan, dus dat past net meer helaas. Hete koffie! Wat dacht hij, waren we trotseren om hier een jong bij te wezen? Het is een stukje historie van Friesland. En iedereen heeft weten wat dat inhoudt. En als Kim het organiseert dat nou, dat is toch prachtig mooi dat je erbij wezen kunnen. Hij had altijd wel jet van het verhaal van Grutte Pier. En het is natuurlijk een hele belevenis van Kimzet. Dus ja, waarom net? Alleen we winnen net heel erg lang vergeleken met de meesters. Ze moesten heel vaak samen heen staan om dingen te kunnen zien, maar het is dus wel lukt. Ik vind het schitterend. Ja, het kan net beter. En dat zit ik nog helemaal mooi. Dus wat wil je dan nog meer?